Op het bouwterrein van Welgelegen in Haas is van de morgen een bouwkraan in elkaar storten. De erem van de grote hieskraan wie omklapt. Op dat stuit wien er wel mensen aan het werk, maar er is net één verwoenen rekken. De arbeidsinspectie onderzoekt de zaak. Een gevaarlijke manne van brugpiepers. In september barden de meeste ongelukken in het verkeer maar squalbeen. Vooral maar band die voor het eerst naar de middelbare squallen gaan. Ze fietsen vaak een nieuwe route en hebben te min fietsondervinding. Op het Doensfestival op Sci-Fi in het Groene Stjergebied in Ljouwert binnen zo'n 150 meldings binnenkwamen. De meeste klachten gingen over het lood. Maar er waren ook mensen die het misbruik van het natuurgebied vonden. De klachten over het lood kwamen vooral uit dorpen als Tietjerk en Hurgeriep. Antonio van der P. uit de Harkema en zijn vriendinnen Enise B. staan joerd voor de rechter in Assen. Het duo waar het begin dit jaar na een dagenlange klopjacht uiteindelijk in Duitsland aanhouden. De twee hebben een vrouw ontvierd, een man giezelen en een man delsketten. Vannacht komen ze op een mistbank. Het is rustig waar en net koud, zo'n 12 graden. Morgen een soort zinnen, de wind komt uit het eersten en het wordt 23 graden.